Ich habe aber auf dich geblickt. Dat was eigenlijk een heel makkelijke ingreep. Je gaat het ziekenhuis binnen, je wordt op zo'n metalen bed geschoven in de pyjama waarin iedereen je gat kan zien. En daarna snoeren ze je mondmasker op je gezicht. Ja, ze verdoven je niet volledig, hè? Nee. We laten ze je anders in high definition en 3D beleven dat ze een kind uit je buik gaan snijden zijn. Top. Ik dacht eigenlijk dat het gemakkelijker zou zijn. De folders en dokters beloofden me mijn idealen. Ziekenhuis in, messen in uw buik, ziekenhuis uit. Maand stonden terug, baby kwijt, geluk. Geen zorgen meer. Maar ik voel daar niets van. Ik heb het gevoel dat ze die mensen gewoon hebben laten zitten. Ze gewoon vergeten zijn. En dat ik nu elke dag bloed in plaats van één keer per maand. Drie jaar, twee maanden, vijf dagen. Zo oud dat ze kunnen zijn. Maar dat is ze niet. Dat zal ze nooit zijn. Mama, denk je dat ik zou leven? Ik denk hè, dat ik net gelijk uw blond haar zou hebben. En ik denk hè, dat als ik geboren zou zijn, dat ik dan echt een schoon kindje zou zijn. Maar echt zo 10 vingertjes en 10 teentjes en mijn neus en 2 oogjes en 2 oorringen en de mond en echt zo alles erop en eraan, maar echt. Een schoon kindje. En als ik dan zo'n 1 jaar ben, dan geeft jij mij voor mijn verjaardag een Barbiepop. Maar ja, ik zou veel te klein zijn natuurlijk nog om te beseffen wat dat eigenlijk is. En als bedanking dan stik ik dat hoeps in mijn mond. En jij zal daar zo zitten van, allee, wat is er nu weer? En papa die zou mij elke avond verhalen vertellen. Van het ontstaan van de wereld, en de dinosaurussen, en de sterren, en dat de sterren eigenlijk miljoenen, miljarden jaren oud zijn, en dat hun licht altijd maar verder en verder en verder gaat, en dat wij dan soms eigenlijk het licht zien van sterren die al lang niet meer bestaan en eigenlijk al dood zijn. Maar dat is niet erg, hè? Ah nee, want hun licht gaat altijd maar verder en verder en verder en verder en verder, en ik zal zeggen, papa, stop, je bent echt aan het zeven nu. Wat is dat, Willem, lachen? Ik wil zeggen, nee, dat is echt waar. En ik zou zo naar de Nemo kijken van. En ik zou vertellen aan iedereen dat mijn papa de slimste papa van de hele wereld is.
En als ik dan zo 7 ben, dan speel ik met mijn Barbiepoppen, die ik dan van nu heb gehad. En dan op een dag knip allemaal een draai eraf. En dan zou ik zo eigenlijk toch wel een beetje verdrietig worden. Barbiepoppen veel mooier haar hebben dan mij en dan knip al mijn haar er ook af. En jij zou binnenkomen stormen met een volledige paniek van wat heb je nu weer gedaan? En ik zou nog s'nachts een kapper bellen zodat mijn haar toch schoon kan zijn voor de volgende dag naar school te gaan. Ik zou zo al die dingen uitsteken. Ik zou zo al die dingen doen. Ik zou in de bomen kruipen, ik zou eruit vallen, ik zou mijn twee benen breken. Maar dan maakt het allemaal niks uit. Ben jij zo verwaardig met de handen? Mama, ik besta niet. Nee. Maar dat is niet ergste, want ik hou van u en papa houdt ook wel van u. Papa is weg. Voor mij zal dat altijd blijven bestaan. Altijd. Altijd. Dankjewel, Sirene uit Mechelen. Wil het een beetje mee? Ja, zijn jullie tevreden over je performance? Ja. Ja? Vertel eens, welk thema zit erachter? Weet je niet? Ja, het gaat over de abortus. Ja. En waarom hebben jullie voor dat thema gekozen? Het is niet autobiografisch, het is wel omdat het iets is dat toch wel aanwezig is bij mensen van onze leeftijd, maar het is iets dat heel verborgen aanwezig is. Ik zelf ken ook meisjes die al bang zijn geweest voor een zwangerschap of die al zwangerschapstesten gaan kopen zijn. En het is iets dat wel leeft, maar dat gewoon heel verborgen is, er wordt niet over gepraat, het is heel taboe en we wilden dat een beetje uit de taboezone spreken, zodat er een stuk over te maken. Mensen beseffen ook niet altijd hoe dat blijft doorwerken emotioneel op mensen die abortus gepleegd hebben, want uiteindelijk dat kind blijft voor eeuwig een deel van je leven, ook al is dat er niet meer, dat zal altijd hierin blijven zitten. En dat wilden we op een of andere manier in een stuk geven. Ja. En hoe verliep het maakproces bijvoorbeeld?
Ik heb eigenlijk op een gegeven moment met een tekst naar Rihanna gekomen die ik zelf geschreven had. En dan Rihanna wil heel graag meewerken, waarvoor het aan Rihanna. En zij heeft dan ook wat tips gegeven van wat dan minder goed was, wat dat beter was. Dus hebben we elkaar daarin zo wel verder gesteund. Ja. Maar jullie zijn normaal met trio, wat ik versta. Ja, nee, bij dit stuk niet. Maar vorig jaar hebben we meegedaan met een derde vriendin. En dit jaar kon zij niet meedoen en het was ook een stuk voor twee. Dus eigenlijk was het niet zo heel ernstig om meedoen. Ja. Ja. En wat hoop je in de toekomst nog te doen? Amuseren zeker. Ja, maken en amuseren. Ik wil wel nog één ding zeggen, ik wil even de titel uitleggen. Ja. Want dat had ik op de voorhand vergeten doen. Het stuk heet Wonder, maar met de R tussen haakjes, want het gaat over het wonder van het leven. Maar het gaat ook over de wonden die het uiteindelijk achterlaat als dat wondertje er dan komt. Ja, heel mooie beschrijving. Dankjewel. Jullie waren de laatste en jullie waren denk ik ook een heel goede performance. Dus dankjewel. En veel geluk jullie.